Yes, ken julle wat? Het is maar nog weer een keer wat ik jullie wil delen. Alright, vandaag had ik praten over verhoudings. Zoveel wat in verhoudings is, of jullie wat beoog om in een verhouding te gaan, wil ik maar net zeggen, man. Verhoudings komt gepaard met kolomgoedes. Het gaat niet altijd zo'n schijn en roos zijn, maanschijn of wat je wil het noemen. Het gaat niet altijd zo wezen. Dus daar hangen we nog. Zoiets meens. Vandaag is het happy aan elkaar, woorden bekleien aan elkaar. Woorden wat dankzij jou, hij voor jou. En dan alleen dan kijk gaan we praat met verhoudings. Verhoudings is iets wat een man moet koesteren. Want ons liefde niet voor altijd. Zo, als hij misschien een paar niet wat ze gekregen of als hij bizar is om op te zetten of wat even, als hij gevoelens wil krijgen. Zo, als iemand al weet of het ingevindt, wil ik jullie elkaar koesteren, man. Hij dat je wat je samen elkaar eet. Want dat is ik als eerder nog deze video begint. Verhoudings gaat gepaard met alles. Strijerij, bedankerij, bekleierij. Ook kan ze maken skjallerij. Allerhande gerijerij komen al met bij me. Denk je nou. Maar anyhow. Om een lange story kort te maken. Je moet niet denken misschien omdat die persoon nog uit zijn op jou of zij het zijn op jou. Om te gaan. Hij is een beschoof of zij is een beschoof. Hij is alles dingen wat moet gebeuren. Ons is allemaal nog maar mens, maar het allemaal gevoelens. Zo. Ja. Wat ik eindelijk reden voor ze is. Als hij die een gekregen dat als hij reden voor omgeeft. Wat die raak was gewoon bericht, man. Daarna voor hem op jou aan. Staan er nog. Was zeker als je te leven is goed. En ons moet de beste maken van. Zo ja. That's it. Peace out.